kawan pelayan, serta anggota-anggota jemaat di dalam wilayah pelayanan Kelasi Selatan yang beta kasihi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Sudah 7 minggu ini kita toh masih belum bisa datang di rumah gereja untuk beribadah. Dan beta percaya saudara-saudari bersama dengan keluarga masing-masing tetap melakukan ibadah rumah tangga di rumah masing-masing. Dan pada hari kenaikan Tuhan Yesus ke surga ini, kami Bestil Kelasi Selatan dari dalam rumah gereja Bethlehem di Middelburg mau menyapa saudara-saudari lagi melalui renungan pada rekaman video ini. Beste collega's, de gemeenteleden in de Kelasi Selatan die ik liefheb in Jezus Christus. Al 7 zondagen kunnen we nog steeds niet naar de kerk om samen de eredienst houden. Ik hoop dat u met uw gezin de eredienst blijven houden thuis. Op deze hemelvaartsdag willen wij als klassenbestuur u allen begroeten vanuit kerk Bethlehem te Middelburg met een overdenking door middel van deze video-opname. Jezus zei: ik laat jullie niet als wezen achter. Ik kom bij jullie terug. Ik laat jullie vrede na. Mijn vrede geef ik jullie. Zoals de wereld die niet geven kan. Maak je niet ongerust en verlies de moed niet. Tuhan Yesus bilang, aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu. Aku datang kembali kepadamu. Damai sejahteraku kutinggalkan bagimu. Damai sejahteraku kuberikan kepadamu. Dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Amin. Sebelum kita akan membaca dan mendengarkan firman Tuhan yang ditulis di dalam Alkitab, sama-sama kita mau dengar lagu ini sebagai pengganti doa untuk meminta pertolongan Roh Kudus. Voordat wij gaan lezen uit de Bijbel, luisteren we eerst naar dit lied in plaats van gebed, om de verlichting van de Heilige Geest te vragen. Yeah.
Alkitab diambil dari Markus 16 ayat 14 sampai 20. De schriftlezing is genomen uit Markus 16 vers 14 tot met 20. Ik zal voor ons lezen in het Maleis en ook in het Nederlands. Akhirnya ia menampakkan diri kepada ke-11 orang itu ketika mereka sedang makan, dan ia mencela ketidakpercayaan dan kedegilan hati mereka. Oleh karena mereka tidak percaya kepada orang-orang yang telah melihat dia sesudah kebangkitannya. Lalu ia berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dibaptis akan diselamatkan. Tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Tanda-tanda ini akan menyertai orang-orang yang percaya. Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. Mereka akan berbicara dalam bahasa-bahasa yang baru bagi mereka. Mereka akan memegang ular, dan sekalipun mereka minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Mereka akan meletakkan tangannya atas orang sakit, dan orang itu akan sembuh." Sesudah Tuhan Yesus berbicara demikian kepada mereka, terangkatlah ia ke sorga, lalu duduk di sebelah kanan Allah. Mereka pun pergilah memberitakan Injil ke segala penjuru, dan Tuhan turut bekerja meneguhkan firman itu dengan tanda-tanda yang menyertainya. Ten slotte verscheen hij aan de 11 terwijl ze aan het eten waren. En hij verweet hen hun ongeloof en halsstarrigheid, omdat zij geen geloof hadden geschonken aan degenen die hem hadden gezien, nadat hij uit de dood was opgewekt. En hij zei tegen hen: "Trek heel de wereld rond en maak aan ieder schepsel het goede nieuws bekend. Wie gelooft en gedoopt is, zal worden gered. Maar wie niet gelooft, zal worden veroordeeld." Degenen die tot geloof zijn gekomen, zullen herkenbaar zijn aan de volgende tekenen. In mijn naam zullen ze demonen uitdrijven. Ze zullen spreken in onbekende talen. Met hun handen zullen ze slangen oppakken. En als ze een dodelijk gif drinken, zal dat hen niet deren. En ze zullen zieken weer gezond maken door hun handen op te leggen. Nadat hij die tegen hen had gezegd, werd de Heer Jezus in de hemel opgenomen en nam hij plaats aan de rechterhand van God. En ze gingen op weg om overal het nieuws bekend te maken. De Heer hielp hen daarbij en zette hen verkondiging kracht bij met de tekenen die ermee gepaard gingen. Saudara-saudari jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, menurut kesaksian Alkitab, itu diceritakan bahwa setelah peristiwa kebangkitan,
Tuhan Yesus menampakkan diri kepada pengikut-pengikutnya 10 kali sebelum ia kembali kepada Bapanya di sorga. Dan pada kali yang terakhir, Tuhan Yesus menampakkan diri lagi kepada 11 murid ketika mereka sedang berkumpul dan sedang makan. Yesus hadir saat itu dan mengkritik ketidakpercayaan dan kedegilan hati mereka. Oleh karena mereka tidak percaya kepada orang-orang yang telah melihat Dia sesudah kebangkitannya. Kehadiran Tuhan Yesus pada bagian perikop ini memberikan suatu petunjuk bagi kita bahwa Yesus dalam kewibawaannya sebagai Tuhan telah merubah hati dan pikiran, sikap mental, kepribadian dan kerohanian orang-orang yang tidak mau percaya untuk menjadi percaya. Kemudian kepada mereka yang mau percaya, Tuhan mempercayakan suatu tugas dan tanggung jawab, yaitu misi pemberitaan Injil. Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Lieve gemeente van Jezus Christus, volgens de Bijbelse getuigenissen werd verteld dat na de opstanding van Jezus Christus Hij zich nog 10 keer heeft laten zien aan zijn volgelingen, voordat hij terugkeerde naar zijn Vader in de hemel. En de laatste keer liet Jezus zich weer aan zijn 11 leerlingen zien, toen ze met elkaar aan het eten waren. Jezus kwam en hij verweet hen hun ongeloof en halsstarrigheid, omdat ze geen geloof hadden geschonken aan degenen die hem hadden gezien, nadat hij uit de dood was opgewekt. De aanwezigheid van Jezus, die in dit gedeelte beschreven werd, laat ons zien dat Jezus in zijn goddelijke autoriteit de gedachten, de mentaliteit, de persoonlijkheid en de spiritualiteit van de mensen veranderde, om van hen die niet wilden geloven, gelovigen te maken. En aan hen die wel wilden geloven, vertrouwde Jezus een opdracht en verantwoordelijkheid toe, namelijk een missie. Missie om de boodschap van het evangelie te verkondigen. Trek heel de wereld rond en maak aan ieder schepsel het goede nieuws bekend. Als wij deze boodschap van Jezus goed lezen en er goed naar luisteren, dan kan je wel zeggen dat Jezus een opdracht meegaf om het goede nieuws, evangelie door te geven. Niet alleen door de leerlingen van toen, maar door een ieder die gelooft. En de boodschap van die missie is niet alleen voor de mens bedoeld, maar voor de hele levende schepping van God. Opdat de mens het heil zal krijgen en wat God geschapen heeft, zal goed verzorgd en beschermd worden.
In de zin, trek de hele wereld door. Schuilt actie en beweging in, die naar bekend moet worden gemaakt. Gericht aan andere mensen. Alzo ook aan de andere schepsels. Dat betekent dat wij als gelovigen niet alleen voor onszelf moeten zorgen, maar ook voor anderen. Een gelovig mens heeft het heil reeds gekregen. Daarom zijn zij capabel om ook anderen te helpen en te bedienen. Zodat alle mensen het heil kunnen ontvangen van onze Heer Jezus Christus. Je kunt wel zeggen dat alle gelovigen de kanalen zijn van de boodschap van het evangelie. En dat zij ook een weg naar het heil zijn. Door middel van hun levenshouding, hun werk en bediening. Die zal leiden tot het kennen en ervaren van het heil in Jezus. Jezus heeft zelf gezegd: zij die geloven ontvangen de macht om in de naam van Jezus en uitnaam van Jezus demonen uitdrijven. Dus niet de mensen die geloven zijn bang voor de boze geesten. Maar de boze geesten moeten bang zijn en buigen voor de gelovigen. Omdat in de gelovige mens de geest van God heerst om de andere geesten die mensheid tot slaven maakt te vernietigen. En niet alleen dat. De geest van God geeft ook de kracht om alle andere vormen van kwaadheid te overwinnen. Al zullen ze dodelijk vergif tot zich nemen, maar door de macht van God zullen zij er geen nadeel van ondervinden. Dat betekent dat God in Jezus Christus, die almachtig is, nooit de gelovige mensen verloren laat gaan. Want God zal ze altijd behoeden, beschermen en voor ze zorgen. Lieve gemeente van Jezus Christus, laten we met betrekking tot de opdracht van Jezus elkaar steunen en troosten in deze coronacrisis die de wereld treft. Op dit moment horen wij veel berichten over hoe de coronacrisis onder controle gehouden moet worden. De nieuwsberichten botsen vaak met elkaar. De moeite die gedaan wordt om zekerheid te bieden aan de gezondheidssector botst met de economische en sociale sectoren. Er is geen enkele wereldleider die met zekerheid kan zeggen wanneer deze coronacrisis voorbij zal gaan. Laten we onder deze onzekere berichten trouw blijven om altijd naar het goede nieuws te luisteren. Het goede nieuws, namelijk het evangelie die Jezus voor ons heeft achtergelaten in deze wereld, voordat hij naar de hemel terugging.
herinner me de synodale vergadering te Assen in 2014, waarin een oproep werd gedaan aan de kerkleden en alle Molukkers in het algemeen om terug te keren naar onze grondhouding. En dat is het evangelie. En dat is het evangelie. Het evangelie die de kerk en de Molukkers verbindt, staat centraal. Zo was er afgelopen maand april in het televisieprogramma RTL 4 een dialoog met een dokter. Deze dokter was zeer succesvol in het helpen van patiënten die besmet waren met het coronavirus. Toen hem werd gevraagd wat zijn kracht was in het verlenen van diensten aan de coronapatiënten, antwoordde de dokter dat hij een gelovige was. En in zijn bediening als dokter haalde hij altijd de kracht uit het evangelie. Daarom had hij altijd een Bijbel in zijn koffertje die hij overal waar hij naartoe ging meenam. De oproep van de kerk en de verklaring van bovengenoemde dokter dienen als motivatie en als een goed voorbeeld voor ons. In deze huidige crisissituatie houden we ons vast aan het evangelie die ons kracht geeft. Als gelovigen geloven we dat Jezus de kracht van het evangelie is dat ons is toevertrouwd om het heil en de vrede te brengen aan anderen in deze wereld. Wij gedenken dat door middel van al die helpende handen en werk van de mensen, in het bijzonder de gelovigen, God steeds zijn liefde laat stromen. Dit alles is de garantie voor ons, zodat we in deze crisissituatie God trouw zijn en in Hem blijven geloven. Jezus is teruggegaan naar de hemel, maar zijn evangelie blijft in deze wereld voor ons allen. Wij moeten actief zijn en wij moeten durven om de waarheid van het evangelie te verkondigen, zodat alles waaraan gewerkt wordt om deze coronacrisis onder controle te brengen, ons niet ver weg houdt van de boodschap van het evangelie. Laten wij door het evangelie van de hemelvaart van Jezus ons geloof verstevigen en al onze halstarrigheid uitwissen, zodat wij allemaal kunnen veranderen en mensen worden die trouw en gehoorzaam zijn aan God. Tegelijkertijd ons bewustzijn vergroten om te kijken naar de strubbelingen en worstelingen van onze medemens. Nah, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dengan berpedoman pada perintah Tuhan Yesus ini, maka di dalam suasana krisis corona yang melanda dunia saat ini, kita sama-sama saling memberikan dorongan, sama-sama saling memberikan penghiburan satu dengan yang lain. Saat ini
Ada banyak berita yang kita dengar tentang bagaimana caranya penanggulangan krisis corona ini. Berita-berita itu seringkali selalu bertabrakan satu dengan yang lainnya. Upaya untuk memberi jaminan pada sektor kesehatan sering bertabrakan dengan sektor sosial dan ekonomi. Tidak ada satu pemimpin dunia ini yang dapat memberikan jaminan pasti tentang kapan berakhirnya masa krisis ini. Nah, di antara segala berita yang tidak pasti saat ini, baiklah kita selalu setia untuk mau mendengar berita sukacita, kabar baik, yaitu Injil. Injil yang Tuhan Yesus telah tinggalkan kepada kita di dalam dunia ini sebelum Ia kembali ke surga. Kita ingat di dalam rapat sinode pada tahun 2014 di Jemaat Asen telah mengeluarkan satu seruan kepada warga gereja dan semua anak-anak Maluku secara umum untuk kembali kepada sikap asas kita. Apa itu sikap asas kita? Sikap asas kita adalah Injil. Injil itu menjadi sentral yang dapat menghubungkan gereja dan Maluku. Demikian pun pada bulan April lalu dalam program televisi RTL Fir, mereka berdialog dengan seorang dokter. Dokter itu sangat sukses menolong para pasien yang terjangkit coronavirus. Saat dia ditanya, apa yang menjadi kekuatan Anda di dalam memberikan pelayanan bagi para pasien corona? Dokter itu menjawab bahwa dia adalah orang yang beriman. Dan dalam pelayanannya sebagai seorang dokter, dia selalu menimba kekuatan daripada Injil. Karena itu, di dalam tas kerjanya selalu ada Alkitab yang dibawa kemana saja dia pergi. Seruan gereja dan pernyataan seorang dokter yang disebutkan di atas menjadi suatu motivasi dan contoh yang baik untuk kita. Bahwa di dalam situasi krisis saat ini kita mau berpegang pada Injil sebagai satu kekuatan kita. Sebagai orang-orang beriman, kita percaya bahwa Tuhan Yesus mempercayakan kepada kita kuat kuasa Injil untuk menyelamatkan sesama manusia di dalam dunia ini. Kita ingat bahwa melalui tangan-tangan dan kerja, bahkan pelayanan semua manusia dan khususnya orang-orang yang beriman, Tuhan Allah di dalam Yesus Kristus terus bekerja untuk menyalurkan kasih-Nya. Semua itu menjadi satu jaminan kepada kita agar dalam keadaan krisis ini kita tetap mau mengandalkan Tuhan di dalam iman kita. Yesus telah kembali ke surga, tetapi Injilnya tetap ada di dalam dunia untuk kita semua. Kita harus aktif dan berani untuk memberitakan kebenaran-kebenaran Injil, supaya segala yang diusahakan di dalam penanggulangan krisis corona ini tidak membuat kita menjauhkan diri dari berita Injil itu. Kiranya melalui berita kenaikan Tuhan Yesus ke surga ini akan lebih meningkatkan kualitas iman kita, serta menghapuskan segala kedegilan hati kita, sehingga kita semua dapat berubah menjadi orang-orang yang setia, orang-orang yang taat kepada Allah, yang selalu mau mendengarkan Injil-Nya.
sekaligus meningkatkan kesadaran kita untuk mau peduli, untuk mau memperhatikan segala pergumulan hidup semua orang. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin.